Soort hobbeltje. Ja, die moet je nemen. De familieband, die is toch heel bijzonder. Een tijdje gaat het goed, dan komt er weer gedonde. Op elk familiefeest, daar ga je ervoor zitten. Om die kleine kring op de koude kant te vitten. De familie, het is een blijf. Het is een blijf, toch je familie. Dus familie, maar die praat niet met die. Maar die praat niet met die. Schitterend. Je voelt je nooit gekend door je dominante vader. Maar door je hapgenoot zie je het in het juiste kader. Je zorgzame moeder blijft jou te veel verwennen. Waardoor je broers en zusters je niet meer willen kennen. Hoi, je mensen met die. De familie. Hoi. Er is en blijft door je. Familie, de familie, de familie, die zit in therapie, die zit in therapie. Nou, wat heel ontroerend is, collega's, dat Rob die hier op de hoek, die zit nou met natte ogen. Ja, ja. Dat is een hele gevoelige jongen hier op. Alles komt boven, kom je uit een groot gezin erop? Nee. Oh, ja, ja. Dan heb je dat. Elk jaar met kist, met legiers in de boom. Heb ik een heel speciaal welkom voor iemand die dat niet wil, wat haar welkom heet. En dat is Betty Muns. En Betty Muns is een van de 20 gasten die uit Spanje komt. Maar vele wolken niet. Spoorloos op tv. Je zit ernaar te kijken, je vindt dat Duitse meisje veel op je vader lijken. En tante Rieterman hield zo van Pericoman, toen kwam die uit de kast en bleek al jaren homo. Dus we gaan heel erg ons best doen. U krijgt straks, dit is een stuk, en dan krijgt u straks, gaat u naar beneden, is pauze, krijgt u de dessert volgens mij. En daarna komen we weer terug bij u. Dus dan maak ik een hele mooie theatervoorstelling. Allemaal. Het zien van het noorderlicht, met botox een strak gezicht. Een trio met een tweeling, vijf en anders zet die eigen zelf in zelf. In de midden, een beetje opgeheiden. Het is best wel
Het zou wel altijd zijn. Oké, komt-ie. Doe het naar de bal weer. Dat is Okkeschuttevaar, dat is Okkeschuttevaar, die eeuwig jonge Jan Okke Antonie Schuttevaar. Je zou het niet geloven, maar hij is al 80 jaar, die eeuwig jonge Jan Okke Antonie Schuttevaar.